luistert naar De Mens Achter de Lach. Een openhartig gesprek met Joep van 't Hek. Joep van 't Hek, midden in een tournee. Maar dit gaat over jou als mens, als cabaretier, als komiek, als brenger van boodschappen en zo. Ik wil direct met de deur in huis vallen. In die zin, cabaretier worden was, denk ik, jouw missie. Het kon niet anders dan dat zijn. Of heb ik het verkeerd voor? Ja, ik denk dat dat wel klopt, ja. Het is in mijn nieuwe programma vertel ik daar ook over. Dat ik ooit een grapje in de klas maakte. En dat daar zo hard op gelachen werd dat ik dacht, hé, dat is leuk. Als mensen om je lachen. En misschien was dat wel het idee dat ik dacht... Als je dan toch iets moet in dit leven. Je moet toch, als je 15 bent, is het nog een heel eind naar je uren. En dan moet je wel. Dus dat ik als ik nou de boel aan het lachen krijg, dat lijkt me wel leuk, ja. Ja. Zagen de anderen dat ook in jou? Ik bedoel dan je broers, je ouders, je vrienden. Ze waren niet verbaasd. Ik was al wel heel jong aan het schrijven. Ik schreef kleine gedichtjes, kleine grapjes, kleine... Ik zat hele dagen, ik draaide, zeker voor mijn jonge leeftijd, dat ik al 10 was, draaide ik platen van Tony Hermans. En zat ik te luisteren. En zoals de andere jongetjes naar voetballers keken en Cruijff wilde worden, was ik met dat deel bezig. En toen ik 17 was, ging ik in Amsterdam wonen. En toen begon ik al die cabaretjes af te gaan. Donkey Shocking, Ivo de Wijs... Freek. Dan ging ik allemaal naar die zalen waar ze speelden en ging kijken. En was ik daarin geïnteresseerd. Wie was toen het meest indrukwekkend op je 17e? Ik denk dat toen waren Bram en Freek aan het... was het begin van Bram en Freek. Ik weet wel dat was wel imponerend. Ja. Nederlands Hoop, ja. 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 Maar ik was ook wel heel erg van Toon Hermans. Ik was wel heel erg de kunst van Toon om het carré, dat grote carré, om in 1 minuut om te toveren tot een klein cafeetje en tegen de zaal te zeggen, hoe is het? En dat die hele zaal zich aangesproken voelt. Hoe is het, mensen? En dan begon hij gewoon te ouwehoeren over zichzelf. En dat vond ik zo fascinerend en geestig en simpel. Maar dus, dat is helemaal niet simpel. Simpel theater maken is niet simpel. Maar ik merk nu ik ouder word... Dit seizoen word ik 65... merk ik toch ook dat ik eigenlijk... steeds meer naar het bijna... Gisteren zei een vriendin van mij, die was hier, die had mij lang niet gezien. Die zei na afloop, ik was bij je op bezoek. Ik vond zo, dacht ik, ja, dat, ja het is, ik ben ook, vroeger toen ik jong was, zat ik veel meer te hameren op dat onderwerp. En nu, ik kan echt probleemloos een klein verhaal over mijn kleindochter vertellen. Dat vind ik ook wel leuk om te doen. Ja. Heel puur, heel... Rauw theater blijkbaar. Ja, of dichterbij. Minder gezocht. Dichterbij. Minder. Het moet wel een leuk verhaal over een kleindochter zijn. Het moet geen zoutloze anekdote die iedereen vertelt. Zonder in geschiedschrijving te willen vervallen, hè, maar hoe begint dan zoiets? Was dat ook met wedstrijden? Ik bedoel, de Leidse cabaretfestivalen van deze wereld? Of Groningen of Kamerritten? Of heb jij dat niet gedaan? Nee, ik was niet van de wedstrijden. Dus ik wilde cabaretier worden. Toen heb ik een cabaretje opgericht, Cabaret Nar. En daar ben ik mee gaan spelen. Toen heb ik de eerste voorstelling gewoon georganiseerd. En iedereen opgebeld dat ik een voorstelling gaf. En kaarten laten drukken op een kopieermachine. Verkocht voor 2,50 gulden. En dat had iemand gezien en die dacht, oh, dat is wel leuk. Dus toen kwam ik bij een vrouwenvereniging ergens. Toen kwam ik daar, toen kwam een studentenvereniging, hockeyclubje, voetbalclubje. Nou, zo ging dat rond. En toen kon ik met een beetje geld mijn eerste kleine theatertje huren. En zo langzaam heb ik het opgebouwd in 8, 9 jaar tijd.
Ja. Een beetje self-made man bijna. Ja, nee, niet een bijna. Geheel. Ja, geheel. Toen ik begon, ik wist niet eens dat het theater een artiesteningang had. Hm. En ik heb toen ook op een gegeven moment heb ik een vriendin van mij die vertelde over Silly. En Silly was de dochter van Lou Veldmeijer. En Lou Veldmeijer was de manager van Fons Jansen. En toen heb ik die opgebeld, die vader, die meneer Veldmeijer. En toen heb ik hem uitgelegd wie ik was. Ik was toen 16, 17. Ik wilde cabaretier worden. En mijn vraag was of ik met meneer Jansen een keer mee mocht om te kijken. En toen zei hij, en waar denk je dan aan? En toen schijn ik gezegd te hebben, nou een week. Daar moest die man zo om lachen dat ik gewoon meteen een week mee wilde. Daar moest hij zo om lachen dat hij eigenlijk daardoor overdonderd was. En toen zei hij, oké, 3 dagen. Toen mocht ik 3 dagen mee. En toen heb ik 1 avond in de coulissen gestaan bij meneer Jansen, die altijd uitverkocht was. En de 2e avond heb ik in de zaal gezeten. En 1 avond bij de techniek. En ik vond het fascinerend om te zien. En Fons Jansen was een vrij sobere artiest. Die nam een kopje koffie van tevoren en daarna was hij alweer weg. Maar het was wel heel goed om te zien hoe die timede en hoe die opbouwde en hoe die het deed en hoe het in elkaar zat. En het raar is dat ik later bij dat impresariaat ben gekomen. En toen toen dat impresariaat ging stoppen, had ik de positie van Fons was zelf inmiddels overleden. Maar ik had zeg maar de positie van Fons Jansen daarin genomen. En na dat was impresariaat Lubben. En daarna ben ik. Maar dat was een beetje. Ja, ik had een soort. Ik wist dat ik het wilde. Maar ik wist ook dat ik het niet kon of zo. Ik moest het allemaal leren. Ik moest ook de route, hoe dat gaat. En dat heb ik op. Ja, ik heb met heel veel mensen gepraat en gekeken enzovoort. Ja. Het is een kant die ik nog niet echt zo had bekeken van jou. De ondernemer, de doener, los van het puur artistieke of inhoudelijke. Waarmee ik wil zeggen of vragen, hoe hard is dat dan? Het begin van je carrière is meestal veel harder dan later. Ja, maar dat was ook wel leuk, want je bent jong en het maakt jou maar niet uit. Er zit nu een regel in mijn programma. Dan zeg ik tegen de zaal, op een gegeven moment was ik cabaretier. En zult u zeggen, hoe was je dan? Nou, ik zei gewoon dat ik het was. Ik was 20 en als iemand in de kroeg vroeg, wat doe je? Zeg ik, ik ben cabaretier. En zeiden mijn 2 vrienden, zeiden, wij doen licht en geluid. Terwijl, we hadden nog nooit 1 voorstelling gegeven. Maar je bent 20, kan je uitschelen. De wereld is voor jou. Het is allemaal schaamteloos. En het is allemaal, dat is ook het leuke van het leven. En en toen moest ik een voorstelling gaan maken. En toen, nou, zo ontstond het eigenlijk langzaam, ja. Wanneer is echt de doorbraak geweest? Het moment dat je zegt, dat was het. Nou, de doorbraak was in kleine stapjes. Maar toen ik meneer Van Dam maakte, was het zonder twijfel. Dat ik in de zaal begon en het publiek gijzelde. En dat het uiteindelijk zich in een gekkenhuis bleek af te spelen. Dat was toch wel een nieuwe vorm. En toen maakte ik daarna het programma Man Vermist. En daarin zat het nummer Lenen, Lenen, Betalen, Betalen. En dat bracht ik op de Nederlandse televisie op een maandagavond. En dat was in een programma waarin een ruzie werd uitgevochten tussen Gerard Reven en Boudewijn Buug. Maar dat was allemaal toevallig. Ik zou in dat programma wat doen. En toen pas de avond ervoor bleek dat Boudewijn Buug en Gerard Reven er zouden komen. Die kwamen ook. En toen had ik, nou moet ik even denken, ik geloof 7 miljoen kijkers op maandagavond als alle theaters dicht zijn. En dat nummer zagen ze. Dat ging over de overconsumptie. Het is nu nog actueel. Of mensen die veel te veel lenen. Lenen, lenen, betalen, betalen, lenen, lenen. Ja. Heb je een stereo in je toilet? Heb je een toilet in je stereo? Weet je, echt van alles kopen, kopen. Dat was dat nummer. En dat begeleidde ik met mijn voet. Dat ik alleen maar een soort tikte, drumde. En ja, dat was een soort doorbraak. En toen was de volgende dag om 10 uur. Ja, het is nu een stoer verhaal. Maar ik vertel het graag. En toen, de volgende dag om 10 uur, waren alle theaters uitverkocht waar ik ging spelen. En tot die tijd, tot die ochtends 10 uur, was elk theater lange na niet uitverkocht. Dus in alle grote zalen waar er 800 in konden, zaten 200 mensen, 100 mensen.
Dus het was allemaal een beetje ingewikkelde tournee. Best moeilijk. Het speelt moeilijk, zo'n zaal van waar er maar 100 in zitten. En toen opeens, boem, in één keer was alles uitverkocht. Het is nooit meer veranderd. Het is niet meer veranderd, nee. En dat kan ook niet op dat ene nummer natuurlijk. Mensen komen bij me en mensen... Ja, ik durf te wedden, hebben een leuke avond, ja. Maar dat is het wel, uiteindelijk moet je bijna als winkelier waar leveren, koopwaar leveren. Moet het goed zijn, moet het kwalitatief zijn. Dat klinkt nu heel economisch, hè. We zijn bezig over toneel en theater. Nou ja, ik denk het wel, ja. Ik ben wel eens bij een collega, ik ga lekker geen namen noemen, maar dat ik daar dan ben en dat ik in de zaal zit, en dan zit ik me eigenlijk gewoon innerlijk een beetje te vervelen. Ik denk, ja. En dan merk ik aan de zaal dat die zich eigenlijk ook een beetje vervelen. En dat voel ik. Dat is een gevoel dat je... Je zit niet op het puntje. Je zit niet... En dat moet... Dat is wel... Als ik aan een theatervoorstelling werk, dan... Zoals nu gisteravond is hij dan zogenaamd klaar. En dat is hij gewoon niet. Want ik blijf gewoon tot... Ook het hele jaar door. Dus ik werd vanochtend wakker en vanochtend aan het ontbijt zat hier met de jongens van de techniek. Zeg ik, weet je wat, trouwens vanavond... eindigen we het op die manier. En toen keken ze me allemaal aan en zeiden ze... Maar ik was gisteravond niet tevreden. Met het nieuwe decor, ik was niet tevreden. En als, ik slaap dan niet slecht, maar dan, als ik even wakker word 's nachts, denk ik, hoe doen we dat nou? En dan weet ik niet of wat ik vanavond ga doen, of dat wel leuk is. Maar ik denk het wel. Maar je moet altijd... Volgens mij was het Wim Kan die zei, als je leeft voor je programma, heb je geen leven. En als je niet leeft voor je programma, heb je geen programma. Nou, ik ben het daar niet mee eens. Ik zeg wel, je moet leven voor je programma, dat moet je wel doen. Je moet er gewoon dag en nacht mee bezig zijn. Je moet gewoon ook voor je eigen lol. Je moet zoveel mogelijk lach uit die zaal halen. Zoveel mogelijk en aan denken zetten en doen. Maar dan heb je juist ook een heel leuk leven. Ik heb namelijk echt een heel leuk leven. Alleen ik combineer het wel met mijn programma, ja. Dat heb je altijd gezegd, hè, dat jouw leven leuk is. Dat je doet wat je wou doen. Dat dit nog altijd, als ik rap tel, meer dan 45 jaar na datum geluk biedt. Denk ik dan. Ja, en je moet het met plezier doen. Als je het niet meer met plezier doet, dat je het echt als werk gaat zien. Dan is het anders. Ja, dan voelt iedereen het. Dan voelen de mensen met wie je doet voelen het. Dan voelen het publiek voelt het. Als het echt werk wordt of als je ook dan op een gegeven moment in verkeerde commercials verschijnt en zo. Nee, nooit. Maar als het om het geld gaat op een gegeven moment, dan is het klaar. Ja, ja. Je spreekt over die. Wat was het? 7 miljoen kijkers, hè? Die alleen betalen. Ja, dat is toen. Dat is toch de ongelooflijke almacht van televisie, die er nog altijd is. Ja, wel, maar nu is het... Nu heb je 25 zenders. Je had toen maar 2 netten. Je had Nederland 1 en Nederland 2. En toevallig die avond... Maar dat kwam door die idiote ruzie. Het was echt zo'n... Wat altijd af en toe is er in de pers zo'n... ik geloof dat Boudewijn Bug had iets geschreven en Reven zei, dat heb ik niet gezegd. Nou, dat werd uitgevochten. Reven had een paar nogal rechtse uitspraken gedaan. En die... daar ging die ruzie over. En die... het was gewoon geluk. Het was gewoon geluk dat er zoveel mensen keken. Ja, ja. Dank je, Reven. Dank je, Bug. Ja. In je beginperiode, of tamelijk laat zelfs, denk ik, want ik weet dat ik ooit mijn licentiaatthesis aan de universiteit onder meer over jou maakte. Schervend was die periode. We hebben toen nog medekeer in een hotel in Antwerpen gesproken van elkaar. Toen had je nog een adviseur, hè, die kwam kijken. Die Joop. Ja, die Joop en wat was het van? Joop Koopman. Ja, zij ook zijn commentaar. De man is overleden intussen, een tijdje al, denk ik, hè. Is er nog altijd zo iemand? Een adviseur? Nou, er is inmiddels durf ik te zeggen dat ik het alleen aandurf. En ik heb Hans. Hans is mijn impresario, mijn manager. En Hans is eigenlijk ook, zoals ik door Joop ben opgeleid, is Hans eigenlijk ook door Joop opgeleid. Hans is ook al uit studententijd werkt hij bij mij. En Hans heeft eigenlijk gewoon, Joop was mijn manager tot 1994. En toen is hij gestopt met dat impresariaat Lumen. Toen zijn wij Hekwerk begonnen. Hans is daar de baas geworden. En
Joop is altijd erbij gebleven als adviseur. Die bleef kijken en nou, die is in 2011 overleden en 4 jaar daarvoor. Vanaf 2007 was hij gestopt. En nu, ja, Hans kijkt en dan schrijft hij altijd weer een paar puntjes op. En die bellen we door, we praten door of hij maakt er een mailtje van. En dan zegt hij wat me opviel of wat een beetje flauw is, wat een beetje leuk is. Of, nou, dat soort dingen. En ja, een beetje op die manier, ja. Het lijkt me nog altijd een enorme opgave om dat te doen, of niet? Want uiteindelijk vertrek je elk programma weer van een wit blad. Ja. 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 Iemand met idee, iemand met heel veel ervaring, weet ik wel. Maar hoe blijf je scherp? Hoe blijf je jezelf vernieuwen? Hoe kom je op ideeën? Nou, ik heb altijd vrij dicht bij mezelf geschreven. In de tijd dat mijn kinderen klein waren, vertelde ik het verhaal dat ze van die knekkenbreutjes in de videorecorder stopten. En dat je dat dan als ouders leuk moet vinden. Nou goed, en toen mijn moeder aan het overlijden was, schreef ik het nummer Meneer Alzheimer. En nu schrijf ik gewoon over het feit dat ik 65 word. En ik schrijf over, vertel over hoe al die zeikers die nu 65 worden. Wat ongelooflijk vervelende, zagrijnige, maar ook wel grappige mensen zijn. Die allemaal hebben gezien dat hun leven eigenlijk totaal mislukt is. En dat er niks meer van te maken valt. En dus de inspiratie haal ik meestal gewoon uit mijn eigen groep. Uit mijn eigen... ik verf mijn haar niet. Ik ga niet jonger proberen te zijn dan ik ben. Ik ben grootvader inmiddels. En nee, daar heb ik het over. Ja, ik heb het gewoon over. Je kijkt vanavond, als je in Middelburg komt kijken, kijk je naar Joep van het Hek, die 65 wordt, die dat ook vertelt. Ja, en dus de inspiratie haal je uit gewoon 2019. Ja. Wat het dan misschien inderdaad gemakkelijker maakt om dingen te schrijven. Het is niet dat je hoeft te fantaseren of uit te vinden. Of... Nee, maar je moet het wel op een leuke manier opschrijven. Je moet natuurlijk wel... ja, ik vertel nu over het verhaal over twee vrienden waarvan er één doodgaat. En dat is wel ook alweer een vrij grappig verhaal. Maar ja, want we gaan allemaal dood, dus we kunnen er heel moeilijk over doen. Maar je kan er ook een beetje lacherig over doen. En... ja, dat is. Er wordt door de zaal redelijk hard gelachen. Om iets best treurigs. Maar dat is. Ja, daar hou ik wel van. Ja. En hoe ga je dan eigenlijk te werk? Is er een techniekje? Nee. Is dat denken, schrijven, aftoetsen? Ja, denken, schrijven, voorlezen. In het begin in kleine zaaltjes. En dan lees ik voor. En dan tijdens het lezen denk ik al. Dat is niet zo goed. En dan zit ik terug in de auto. En dan denk ik, waarom ging dat nou niet goed? En waarom? En dat, soms draai ik het dan om, dan maak ik het vragend. Of dan zet ik het eerder in het programma, of ik gooi het gewoon helemaal weg. Je moet nooit schromen, tenminste, dat doe ik niet, om weg te gooien. Om gewoon iets 2 avondjes uit te proberen. Ik heb natuurlijk ontzettend veel geluk. Ik speel 4, 5 keer in de week. Dus alles wat gisteravond niet goed ging, dat kan ik of veranderen of weggooien. En ik heb daarin gelukkig ook ervaring. En ik hoor echt wel aan de zaal of iets werkt of niet werkt. Dus als jij nu vanavond komt, heb ik daar 2 maanden op getry-out. En nu is al het, ja, de meeste rommel is wel weg. En dus dat, ja. Het is een werk, hè? Het is een try-out en dat zegt het ook allemaal. Het is echt een kavari-tocht bijna om... Dan ja, maar een hele leuke tocht. Het is een hele, de eerste voorstellingen die ik altijd doe, dan zeg ik tegen het publiek, u moet heel goed luisteren, want het meeste wat u vanavond hoort, hoort u nooit meer terug. Dat schept al een band met het publiek. En als ik dan een stukje voorlees of doe, en er wordt niet gelachen, dan kan ik tegen het zaal zeggen, ik vind het dus zelf heel erg grappig. Ik begrijp dat goed. Dan heb je al een soort... een soort... stemming met zo'n zaal. Die en van daaruit werk je. Van daaruit creëer je. Nou ja, wat ik zei over Toon Hermans, die van het theater een klein kroegje maakte. Je moet eerst de sfeer maken van de voorstelling. En dat, ik denk ook na over het decor. Ik denk na over het affiche. Ik denk na over alles. Ik denk zelfs na over hoe ik op kom lopen. Ik hoef er geen video van te zien, want ik heb het wel in mijn hoofd. En in die sfeer treed ik
de mensen tegemoet, hou ik mijn verhaal. En zo sluit ik ook af. En en in die try-out-periode, dan, ja, dan denk je, ja, je moet niet moeilijk doen om weg te gooien. Nooit gedacht aan opleiding geven, aan cabaretiers begeleiden? Aan volgens mij kan ik dat niet. En waarom niet? Ja, omdat ik te eigenwijs ben, omdat ik het te zelf geleerd heb. Omdat ik het... Ik kan ook heel moeilijk voor anderen schrijven. Ik schrijf dus wat voor iemand anders. En dan leest hij het en dan vindt hij het meestal niet... Maar dat klopt ook. Het moet uit mijn mond komen. Wat ik geschreven heb, moet uit mijn mond. Ik ben ook degene die op het toneel zegt... Godverdomme, of neuken. Of, ik zeg ook de woorden die anderen niet zo... het is nogal particulier wat ik schrijf. Ja. Het is nogal erg voor mezelf. En ik denk dat meer... meer cabaretiers. Ik denk dat de teksten van Vinkers, als ik die ga doen, werkt het niet. En trouwens, als Vinkers mijn werk gaat doen, werkt het misschien ook niet. Nee. Wat is de taak van een cabaretier? Hoe zie jij dat? Is dat de clown of is het meer dan dat? Ja, het is de clown. Dat is het. Eén. Ik vind altijd, als ik een avondtheater maak, er moet onbedaarlijk hard gelachen worden. Er moet... Zoals vanavond ook, als ik hier in Middelburg speelde, moet hard gelachen worden. Alleen, je moet naar buiten gaan, eruit komen. En dan hoef je het niet precies te kunnen omschrijven wat er met je is gebeurd. Maar er moet wel iets met je gebeurd zijn. En bij mij is dat vaak van niet zo zeiken over verkeerde dingen. Niet zo zeuren. Leef, geniet, heb het leuk. Daar gaat dit over. Ouder worden. Ik realiseer me nu dat mijn toekomst veel korter is dan mijn verleden. En ik vertel over het moment dat ik 15 was en dat ik dat allemaal voor me had. Ja, en dat is niet meer zo. Maar dat ik 3 jaar geleden met mijn hart ben ik geopereerd, was ik bijna dood. Nou, in die context kijk ik. En ik hoop dat mensen naar buiten gaan en met z'n tweeën in de auto stappen en elkaar nog eens aankijken en ontzettend in de lach schieten om zichzelf. En om, dus als ze dan weer thuis zich gaan ergeren aan het piepende tuinhekje, ja. Dat niet de essentie van het leven is, het piepende tuinhekje. Maar ik begrijp wel dat het kan, heel erg kan irriteren. Maar er zijn een soort essenties in het leven die je niet kan, waar je ook niet de hele dag mee bezig kan zijn. Maar ik weiger of ik wens niet dat de boodschap te dik in het karretje ligt. Maar ik wil wel dat mensen naar buiten gaan met een... toch nog even Toon Hermans. Wat vroeger... iedereen zei, Toon Hermans makkelijk en zo. En dat is dus niet zo. Toon Hermans gaf mensen een soort gevoel. Mijn ouders, die een doodgewoon huwelijk hadden, die kwamen altijd verliefd van Toon Hermans thuis. Die kwamen thuis en dan waren ze bijna aangeraakt door die man, allebei. Terwijl mijn vader was een beste. Na een paar dagen was het ook alweer over. Het is maar een kortstondig medicijn. Maar ja, het is... ze zeggen ook wel eens dat lachen heel bevrijdend is. Het is natuurlijk ook bevrijdend. Ik heb nu een paar dingen over. Ja, we leven nu in een tijd waar iedereen zoveel zout heeft en zoveel slakken ziet. En het moet zoveel. Alles moet goed zijn. En je mag niks meer zeggen. Als ik zeg, wat zie je er goed uit? Dan kan jij zeggen, wat bedoel je ermee? Zit hier een MeToo'tje in? Nee, er zit geen MeToo'tje in. Ik vind gewoon dat je er goed uitziet. Ja, ik ben, nou goed. Ik ben de hele dag daar kan je goed cabaret over maken. Weer. Je kan overal goed cabaret over maken. Met A moet cabaret goed zijn. En je moet de onderwerpen, je moet ze voelen, prikken, pakken. Je moet de bloemen vinden in het weiland, ja. Dus cabaret hoeft niet per definitie, hoe zou ik het zeggen, revolterend te zijn of maatschappij kritisch. Ja, dat mag wel, maar dat mag ook. Dat is alleen maar goed. Maar dat kan alleen maar als... Soms zie je dat cabaret en soms is dat heel goed. Maar soms denk ik ook, ja, dan voel je bijna de redactievergadering. Dan voel je bijna dat ze er...
Ja, dan voel je dat ze dat. Ik hou veel meer om Kees van Kooten te citeren van het natuurleuk. Met iemand die uit zichzelf leuk is. Ja, en dan mag het. Ja, het mag heel revolterend zijn. Tuurlijk. Want jij komt uit de tijd, in het begin dan toch? Van het maatschappij-kritische theater. Hè? Ja, maar nog steeds wel. Maar nog steeds wel, ja. Ik heb nu een scène dat ik op een wijnproeverij ben met al mijn generatiegenoten. Die alleen maar de tent hebben lopen blazen. En alleen maar heel. Een advocaat en een bankier. En gewoon aan wie we nu te danken hebben waarom het zo misgaat met de wereld. Maar die heel. Hele dure wijnen kunnen bestellen. En. Nou ja, en dat is wel degelijk. Alleen is het wel verpakt in een wijnproeverijtje. Waardoor het. Ze ook nog rare dingen over wijn gaan zeggen. Maar het is een soort. Je moet een mengeling vinden. En als je. Vind ik zelf. Als je te gaat zeggen. Ja, en de bankier. En die doet maar. Dan denk ik, ja, dag. Dat is gewoon de krant op rijm zetten. Dat kan iedereen. Dan zit je op een soort middelbare schoolcabaret. Het is veel mooier om het. Om het meanderend bij iemand binnen te brengen. Zonder dat die. Ja. Pas als ik met de citroen langskom, dat je denkt, oh, ik heb er allemaal wondjes. Dat moet eigenlijk, ja. Dus als je als bankier of je werkt bij een bank in de zaal zit, dat je denkt, ja, die klootzak heeft eigenlijk wel een beetje gelijk. Maar ik omschrijf een feestje. En ik omschrijf een groep mensen, mijn leeftijdsgenoten, die heel tevreden zijn met zichzelf. Die het heel goed gedaan hebben. Ze ook tegen elkaar zeggen, de bankier tegen de man van de farmacie. En de thuiszorgmiljonair en de advocaat. En ze hebben het allemaal, de vastgoedmeneer. Ze hebben het allemaal heel goed gedaan. Allemaal heel tevreden. Heel blij met zichzelf. En je voelt aan die zaal dat ze moeten er erg om lachen. Om die, ja. Dus eigenlijk steek je angeltjes of scherpe punten in een soort geschenkpapier. Ja, en je moet het een beetje. Het moet niet te. Het moet niet te. Als het zo duidelijk is, dan is het ook, gaat het ook vrij snel vervelen. Dat bedoel ik eigenlijk. Ja. Dan is het ook vrij snel dat je. Dat je klaar bent of zo. Ja. Ja. Je hebt ooit, maar dat is intussen ook al wel een eeuwigheid geleden, maar een bier uit de markt geluld. Is dat iets wat nu nog mogelijk zou zijn? Ik bedoel, kan een cabaretier op dit moment. Een bank, een maatschappelijke beweging, een politicus. Ja, ik denk, het zou misschien nog kunnen, maar het is wel veranderd. Maar dat bier wat ik uit de markt heb gehaald, dat was ook helemaal geen opzet. Dat was gewoon, ik vond het raar dat mensen alcoholvrij bier gingen drinken. Ik denk, drink dan water. Ja. Maar waarom zou je nou een toneelspel spelen in het café? Dat je doet of je bier drinkt, dat is geen bier. Dat is toch raar? Vind ik gewoon raar. Goed, dus dat vertelde ik. En dat bleek nogal opeens nogal aan te slaan. Maar het was voor mij helemaal niet de bedoeling om een biermerk eruit te lullen. Maar het is wel gelukt trouwens. En ja, ik denk dat. Ja, ik heb toen later nog eens een keer een actie gehad met T-Mobile. Dat al dat wachten bij die helpdesks. Altijd maar uren zitten en dat ook weer betalen. En nou, dat was de aanleiding van mijn zoon die zoiets meemaakte. En tot ik me ermee ging bemoeien en dat toen alles binnen 1 minuut was opgelost. En toen was ik pas echt pissig dat het zoontje van Joep van Dek het allemaal binnen 1 minuut ging. En toen heb ik ze pas echt, toen ben ik echt vol op de actie gegaan. En ja, ik zou niet zeggen dat dat geholpen heeft, maar het is nu wel zo dat die wachttijd bij een heleboel van die helpdesken, dat is wel ongelooflijk teruggelopen. Ze hebben toen wel allemaal wel ingezien dat ze ook inderdaad wel, ja, echt wel heel onbehouden met hun klanten omgingen. En ja, ik geloof dat erbij in de serviceverlening onbewust wel dingen veranderd zijn. Het is alleen maar leuk om dat te bereiken. Maar ook dan moet dat wel weer met humor gebeuren. Het moet niet. Ja, ik ben niet op de wereld om het jou precies te zeggen hoe het zit. Dat ja, kan ik wel doen. Ook wel eens wel in een column kan ik het wel eens bam met gestrekt been ingaan. Maar ik hou altijd wel toch van de manier van. Van hoe je het aanpakt. Ja. De column, daar zeg je het. Dat heb je echt nodig ook. Hè? Om
te kunnen schrijven, om los van het podium eens iets te poneren, iets te brengen? Ja, het is een... Je doet dat al lang. Ja, 35 jaar. Maar het is een... Ja, dat is ooit ontstaan. En de krant vroeg mij. En toen eerst voor sport. En dat vond ik leuk. Maar toen was ik een beetje uitgeschreven over sport. Dat had ik, toen vroeg ik, mag ik ook gewoon schrijven? Wat ik helemaal niet wist, maar die sportcolumn van mij werd onbeduidelijk fel gelezen. En zei de krant, ja, tuurlijk. En toen kreeg ik meteen een prominente plek op de achterpagina van NRC Handelsblad. En daar schrijf ik nu nog steeds elke zaterdag. Mm. En met erg veel plezier. En het lijkt me zo moeilijk, column schrijven. Ik heb het zelf ook ooit wel gedaan, maar elke keer weer... Elke keer scherp zijn. Ja. Nou, ik doe er sowieso lang over. Tenminste, ik neem de tijd ervoor. Ik doe niet zozeer over het schrijven lang, maar ik neem de tijd ervoor om hem goed te maken, goed op te schrijven, die column. En ja, ik heb daardoor wel een zeer eigen stijl gekregen en ook een eigen publiek. En er is dus een deel dat mij ook erom haat bijna, die mij ook helemaal niet lezen en dat ook elke week weer op Twitter vertellen hoe vreselijk ik ben. Ook wel geestig. En er is een groot deel dat mijn werkjes en boekjes verslindt. En ik vind het gewoon heel leuk om de maatschappij te volgen. En mijn verbazing, want het, ja, de column is vooral verbazing. Ik denk, ja, waarom doet een minister dat? Of waarom doet een volksvertegenwoordiger dat? Of waarom doet een topsporter dat? Of waarom doet een artiest dat? Dat soort vragen die je dan stelt. Wie weet heb je met die column meer invloed dan met wat je doet op theater? Ja, ik denk dat het anders is. Het zijn twee... ik zie het ook als twee verschillende... er is een verschil tussen de Joep van Teck die je hoort in theater. En die zijn woorden ook zelf kan sturen. Ja, als je zegt, jezus, was dat een lul, zeg. Dan hoor je al dat ik het niet helemaal meen. Een lul, ja. Een beetje lul, een beetje sufkut, een beetje niks. Terwijl als je schrijft, wat is dat een lul? Dan heb je het niet gehoord, dan is het opeens veel harder. Dus de schrijftaal... is anders. Hoewel ik ook veel mensen hoor zeggen, ja, maar als ik je lees, dan hoor ik je praten. Dat ook wel weer. Is natuurlijk in mijn geval wel handig dat mensen mijn stem kennen. Ja. Maar ja, ik merk wel dat ik anders schrijf. In de krant schrijf ik anders dan wat ik als ik het uit ga spreken voor de radio of in theater. Ja. Ja. Heb je dat nooit, een writersblok? Een idee op vrijdag of het gevoel op vrijdag van oei, het moet vanavond binnen en ik weet niet, ik heb niets, ik zie het niet. Nou, ik heb de hele week wel altijd, het zit wel in me. Ik lees, ik zit veel in de auto en ik rijd niet zelf naar de voorstellingen. En ik maak lange ritten, dus op die lange ritten lees ik veel, ik hoor radio. Ik kan internet, ik kan op de terugweg altijd, dat is ook helemaal tegenwoordig, kan ik gewoon televisie kijken in de auto. Gewoon even terugkijken via internet wat er die avond was. Die column zit gewoon in mijn lijf gebakken. Die moet op vrijdag moet die eruit. Carmichelt was onze grote columnist van Parool in mijn jeugd. En die stelde ze ooit de vraag, meneer Carmichelt, waarom schrijft u elke dag een column? En toen was zijn antwoord, omdat de jongen het komt halen. En dat had ik zo... Is dat een voorbeeld, Carmichelt? Er zijn toch, veel mensen een voorbeeld voor mij. Ik ben een waarderende kunstenaar. Ik schrijf, maar ik waardeer. Ik ben altijd een enorme liefhebber van Coot en Bie geweest, maar ook van de stukjes die Kees van Kooten schreef. Ik ben een bewonderaar van Herman van Veen. Wat ik allemaal niet kan. Maar wat de manier waarop hij theater maakt is weer zo totaal waar ik niks mee te maken heb. Maar ik vind het zo knap wat hij doet. Herman Vinkers, wat hij doet. Wat Freek doet. Je hebt nu Daniel Arends in Nederland. Vind ik onbeduidelijk grappig. Brutaal. Scheidt aan alles. Ik vind dat geweldig. Je hebt allemaal...
ik bewonder mensen. Ik bewonder schrijvers. Ik kan ontzettend... En ik zal niet zeggen, maar daar leer ik van. Dat ik denk, oh ja, zo kan het ook. Oh ja. En dus... Ja, mijn grote voorbeeld qua column was altijd Jan Blokker in de Volkskrant. Die vond ik fenomenaal. Hij schreef geloof ik in de Volkskrant 2 of 3 keer per week. En die, ja, pagina 7, hup, daar ging ik meteen naartoe. En altijd, en die pakte ook altijd de rare dingen waar je niet op rekende. Dat vind ik ook wel leuk bij een column. Dat je net iets anders schrijft. Het kan ook gewoon een ontmoeting in een winkel zijn. Of een ontmoeting in een stationsrestauratie. Of in iemand die jou iets vraagt. Het kan gewoon. Dingen mogen ook gewoon op straat gebeuren. Het hoeft niet altijd het grote werk te zijn. Nee. Ja. Je zegt, ik bewonder mensen. Je noemt Daniel Arends. Volg je de nieuwe generatie, de nieuwe scene, de jonge jongens? Ja, ongeveer. Ik, Henry van Loon heb ik vorig jaar gezien. Vond ik erg leuk. Ik had Daniel Arends had ik nog nooit gezien. Had ik wel veel over gehoord. Ik had wel YouTube-filmpjes gezien. Ik had dingen wel eens op tv gezien. Maar ik was nooit bij hem in theater geweest. Ja, toen ben ik naartoe gegaan. Ik was met mijn vrouw. En met er nog een vriendin van ons. En we hadden een onbeduidelijk leuke avond. Alle drie. Ik zo opzij keek ook. En die hele zaal had het ongelooflijk leuk. En ja, toen sprak ik hem ook na afloop. Het was een ongelooflijk aardige jongen. Ja, ik was toch maar even naar achter gegaan. Even een cadeautje te brengen om te bedanken voor het kaartje. En lang met hem staan kletsen, lang staan praten. En ja, leuk. Ik weet toch dat het een leuk gesprek was. Dat het ook ja, het was geen formaliteit, het gesprek. Die heb je natuurlijk ook vaak. Ja. Dat je keurig netjes, blablabla, bla, ja, ja, dag, lang, tot ziens. Ja. Ik ook van jou. Dat niet. Maar dit was gewoon ontzettend leuk. Ik dacht, ja, gozer, wat ben je leuk. En hij was zeker zo leuk als op toneel. Op toneel vond ik hem echt heel erg leuk. Ja. Volg je Belgische komieken, die ook langzaamaan al een tijdje de grens hebben overgestoken. Die succes hebben in Nederland, heel vaak. Ja, Philip Goebbels, die heb ik nog nooit in het theater gezien. Ik zie hem wel altijd, ja, hij komt bij ons op tv vrij vaak langs, ja, in programma's. En ja, maar dat zijn vrij kort. Ik heb nooit de hele avond van hem gezien, dus ja, dat moet ik misschien maar eens doen. Ja, Wim Helsen weet ik. Heb ja, ooit ben, ik, goed. Ben ik een grote liefhebber van. Ja. Ja. En waarom? Want dat is een hele andere stijl, niet. Hè? Ja, Heden Soep, dat was zijn eerste programma. Geweldig. En dat zag ik. Ik had over hem gehoord dat het goed was. En toen ben ik samen met mijn kinderen en mijn vrouw en kinderen, zijn we naar een zaaltje gegaan in Heilo, vlak bij ons vakantiehuis. En nou, ik geloof dat er 12 mensen in het zaaltje zaten. Hij had een mutsje op en hij deed die voorstelling. En wij waren alle vier, wij vonden het fantastisch, fantastisch. En toen later ging hij naar die grote volle zalen en terecht. Maar ik vond het zo leuk dat ik hem in... En we hebben elkaar daarna nog wel eens een aantal malen ontmoet. En ja, ik ben ook... Ja, bij mij zit ik er veilig. Vond ik ook prachtig, ja. Ik heb nu de laatste tijd iets minder gezien, ja. Ons icoon, Urbanus. Ken je die eigenlijk? Want dat is ook een hele andere stijl natuurlijk. Ja, dat is natuurlijk totaal anders. Ja. Is hij weer aan het spelen? Ja, dan doet hij een tourneetje in Nederland, een jaar lang. Oh, heel goed. Urbanus, vintage Urbanus. Ja, ja, ik ken natuurlijk Urbanus, ken ik natuurlijk. Ja. Van, volgens mij, ja, heb ik ooit een keer een voorstelling van hem gezien. Ik heb een keer gesproken ook toen een of ander ding waar meerdere cabaretiers waren. En ja, ik vind een aantal dingen, onbedaarlijk geestig. Ja, ja. Maar ik ben niet een grote kenner van zijn werk, dat moet ik heel eerlijk zeggen. Maar ik vind hem wel, de dingen die ik ken van hem, vind ik heel grappig. In Vlaanderen pakt dat enorm. In Nederland bij een deel van de mensen wel, denk ik. Een ander deel vindt het hoogst onnozel, denk ik. Ja, maar dat is een soort... daar hou ik dus ook wel van. Ja. Van de onnozelheid. Die een beetje de domme August. Maar dat kan heel slim in elkaar zitten. Ja. Dat bedoel ik. Ja. Volg jij jouw generatiegenoten? Waarmee ik bedoel de Van Veens inderdaad van deze wereld. Een Vinkers, een Freek de Jonge, een... Volg je dat nog? Nou, ik denk wel dat ik...
Ja, Freek die maakt bijna elk uur een nieuw programma. Dus dat, dat kan ik niet meer bijhouden. Maar, dat, maar ja, dat komt mensen ook wel op tv. Maar daar laat ik er ook vaak wel een paar van lopen. Ik denk, nou, het is wel goed. Maar Herman Vinkers en ik, ja, we zijn vrienden. En als hij een nieuwe voorstelling speelt, dan op een gegeven moment dan, en hij komt in Amsterdam, dan kom ik altijd zeker bij hem kijken. Ja. En als ik dan daar in het oosten speel, waar hij woont, dan combineren we dat ook met het heffen van een glas, even kletsen. En ja. En we zijn trouwens ook gewoon als mens ook bevriend. We gaan ook wel eens even eten of zo. Even, ja. Zijn Freek Jonge en jij bijvoorbeeld vrienden? Ik dacht van niet, hè? Nee, maar ook geen vijanden. Ja. Dat is altijd, ja, daar is altijd bij. Hij is een beetje knorrenpot over collega's. Hij is hier over iedereen trouwens. En ja, dat moet hij weten. Ik heb er altijd met een beetje glimlach naar geluisterd. En ik heb, mijn uitspraak is, als je veel kaarsjes uitblaast, wordt het niet lichter. Ja. Iets heel anders, maar je hebt het al aangehaald. 3 jaar geleden, zware hartoperatie, gezondheidsproblemen. Hoe heeft jou dat veranderd als komiek, als mens, als hoe je in het leven staat? Het heeft mijn manier van leven wel een beetje veranderd. Ja, ik ben wel, ik ben wel iets vaker, iets eerder gaan slapen en dus wel het een en ander beetje veranderd. Het moest ook wel, waarschijnlijk. Waarschijnlijk wel, ja. Ja. Het was gewoon klaar en op. En 6 bypasses. En echt op randje leven en dood gebalanceerd. En maanden daarvoor me echt onbedaarlijk beroerd gevoeld en vervelend. En dus 3 keer van het podium gestapt. 2 keer van het podium gestapt. 1 keer bijna. En het was gewoon klaar. Het was gewoon op, klaar, over, uit. En nou, nu, ja, daarna ben ik weer gaan spelen. Dat heb ik echt rustig op moeten bouwen. En nu, ja, nu ben ik weer zeer gelukkig. Gezond, nou ja, zeer gelukkig, ja. Ja, ja. Ik voelde me ongelooflijk belabberd en slecht. Maar niemand vond het. Niemand kon het vinden. En dus als ik naar Middelburg reed, dan viel ik bij mij op de hoek van de straat in slaap en sliep tot Middelburg. En trad dan olijk op. En terug sliep ik weer in de auto. Ik was gewoon alleen maar. En niemand kon het vinden. En tot uiteindelijk 1 arts zei, nou, ik zou toch eens naar je hart laten kijken. Want volgens mij zit het daar. Maar omdat het op alle andere plekken niet zat. Dus alle andere dingen werden nagekeken. En dat. En toen. Dat was een goede visie. En toen bleek ik à la minuut geopereerd te moeten worden. Mm. Dus daar hebben ook wel wat dokters een beetje zitten tukken in mijn omgeving in die tijd. Yeah. Maar goed, en toen ik eenmaal hersteld was, zo'n open hartoperatie, dan zagen ze je borstkas in tweeën. Dus dat alleen daar al heb je behoorlijk wat last van. Dus ik had dat moeten herstellen. En dus ik was wel even een paar maanden, moest ik weer even. Nou. En. Dat, dus ik wist wel dat het. Ik wist wel dat. Je weet dan dat het niet goed zit. Maar wat nou precies niet goed zit, dat wist ik niet. Ja, maar nu is het weer oké. Ja, maar ik heb het wel in de. Ik houd het wel heel erg in de gaten, ja. Je hebt 3 kinderen. In welke zin hebben zij het DNA van hun ouders? Want jij bent een podiummens, talig iemand. Je vrouw is dat ook. Hebben zij dat mee? Nou, de oudste dochter is de dochter van mijn vrouw. Dus daar heb ik. Mijn vrouw had voor mij al een keer geoefend met een andere meneer. Maar ze hoort wel volledig bij ons gezin. Vandaar dat ik zeg 3 kinderen. Anna en Julius. Ja, wat zit erin? Ze zijn, zoals we dat in Nederland zeggen, niet op een mondje gevallen. Wellicht. Sterre de oudste is trouwens veel meer de meest wijze van ons allemaal. En die wacht altijd even 2 seconden voordat ze iets zegt. Maar de anderen die zijn vrij snel boem er bovenop. En ik zag het nu weer. Ik heb veel contact met mijn kinderen. En ik zie altijd snelheid van denken.
Ook licht geraakt, snel geëmotioneerd. Vaak zeer geestig, moet ik zeggen. Ik moet vaak erg om ze lachen. En ze hebben heel vaak gelijk en ook heel vaak ongelijk. En ja. Beide bevalt me goed, ja. Ja. Doen ze iets met theater? Mijn zoon maakt nachtelijke radioprogramma op de radio. En mijn dochter die maakt documentaires. Die is nu bezig met een documentaire over het vroegere bordeel, het luxe bordeel Jap Jum in Amsterdam. Ja. Ja. Dus een beetje. Ja, een beetje wel de kant uit. Wel die kant uit, ja. Ja, ja. We zitten hier nu op in een hotel in Veren. En niet zo ver van Middelburg waar je optreedt. Dat lijkt mij zeer van belang te zijn voor jou. Hè? De omgeving, de entourage, waar je bent, ja, de plek van voorbereiding. Ja. Dit is niet zomaar, denk ik. Nee, absoluut niet. Ik moet gelukkig zijn. En, dus ik kies altijd goede hotels en lekkere hotels. En hier ken ik de eigenaresse goed. En ik weiger om een soort slaaf van mijn werk te worden. En door dan in goedkope hotel. Nee, we liggen ook altijd op de techniek en de muziek. Iedereen zit in dit hotel. En ik hou van volle zalen. Maar ik hou ook van een beetje goede, luxe, comfortabele tournee eromheen. Een goede auto. We eten altijd in lekkere restaurants. Er worden geen pizza's gehaald. Er wordt goed. En dat inspireert me ook. Zoals morgen kan ik de hele dag op mijn kamer blijven. En dan morgenavond rij ik weer terug. En dan kan ik schrijven wat ik wil. Ik kan even lezen. Ik kan even een uurtje tukken. Belangrijk dat ik ja, me ergens thuis voel. En zo heb ik een aantal van die hotels in Nederland. En zo voelt het nooit als werk aan. Nee, dat is wel het belangrijkste. Ja. Ja, ja. Ja. Je bent ook werkgever, hè? Ja. Velen beseffen dat niet, maar Hekwerk, jouw productiehuis, om het zo te zeggen, of theaterbureau, stelt heel wat mensen te werk, onder wie Comille Faux, om het dan even over Vlaanderen te hebben. Thomas Rapp, ja, uitgeverij. Niet onbelangrijk, denk ik. Joep van Hek is naast cabaretier ook werkgever van heel wat mensen. Ja, maar dat deel wordt helemaal door Hans, mijn manager, die runt dat helemaal. En dat Hekwerk bestaat doordat mijn dingen heel goed loopt. En omdat het toch bestaat, kunnen een heleboel andere artiesten van dat impresariaat gebruik maken. En dat was eigenlijk vroeger bij impresariaat Lumen, waar ik zat. Dat was gebaseerd op het succes van Fons Jansen. Doordat Fons Jansen zoveel succes had, dat was zeg maar 70% van de inkomsten van het impresariaat. En dan, nou, en zo is eigenlijk al Hekwerk ook ontstaan. En dat is een ontzettend leuk kantoor. Echt hele leuke mensen. Aardige mensen. En die hebben, dat heb ik wel kunnen bereiken, mijn mentaliteit. En dat is de mentaliteit van het is maar werk. Er is meer tussen hemel en aarde. We beginnen ook niet voor tienen. Er moet geleefd worden. Er moet gelachen worden. Dat hangt erin. En we kiezen ook de artiesten waar wij ook een gevoel bij hebben. Comille Faux, de poëzie, hun poëzie. Ik ben al jarenlang, volg ik ze. En zij voelen zich ook thuis bij ons impresariaat. En nou, dat vinden wij allemaal heel belangrijk. Allebei heel belangrijk. Zij vinden het belangrijk, wij vinden het belangrijk. En ik voel me nooit werkgever of zo. Ik ben gewoon blij dat ik een ontzettend leuk kantoor heb kunnen stichten. Samen met Hans, hè, dat moet er wel absoluut bij gezegd. Hans Vloberg, die doet dat echt. Die is echt de baas en die kiest ook de groepen die komen. Ja, leuk dat kantoor bestaat. Ja, en wat mij betreft, als ik er ooit mee stop, hoop ik dat het kantoor ook door kan gaan. Ja. Wat maakt jou naast theater, hè, en die tournee en de gezellige hotels en leven en genieten en ja, even motto, blijf mij opvallen. Wat maakt jou gelukkig? Als we het eens niet over theater hebben en eens niet over je werk. Ja, mij maakt gelukkig het geheel. Als ik met mijn familie, met mijn vrouw. Ik ben al heel lang met Debbie. En daar heb ik het, mag ik gewoon hardop zeggen, ernstig mee getroffen. Als ik gewoon met mijn vrouw en kinderen
Als we met z'n allen bij elkaar zitten om de tafel en ook de discussie gaat hard, daar hou ik ook van, maar het gaat goed. En ik kijk zo naar dat zootje en ik denk dan een beetje na, laten we het maar even over het kerstdiner hebben. En ik kijk eens naar die tafel en ze zijn allemaal gelukkig. Maar op hun manier, iedereen doet zijn best en iedereen, en met de een gaat het, heeft wat meer succes dan de ander, maar dat maakt niet uit. Iedereen doet wat hij wil doen, het werk. En dan kijk ik achter me en dan zie ik dat hekwerk wat gelukkig is. Die mensen die gelukkig zijn, die waar ik nog een... denk ik, ja, dan ben ik gelukkig door het feit dat het al zo lang mensen... zoals mijn geluidsman is dus 35 jaar bij mij. Hans Vloberg is 40 jaar bij mij. Ik overdrijf nu. Anne is 32 jaar bij mij. En Hans is, ja, 36 jaar bij mij. Maar, en zoals Rens van Zalm, 35 jaar. Die mensen die allemaal binnen mijn periferie gelukkig zijn. En wij hebben succes, ook nog. En het is een soort circus wat draait. Zonder gezeik. We hebben nooit gezeik. We hebben nooit... Het zijn geen kantoorroddels. Er zit geen getut. Er is geen getut. En als er ook ergens getut dreigt... dan grijp ik ook echt keihard in. Daar hebben we geen tijd voor. We hebben geen tijd voor piepende tuinhekjes. Huppakee. We moeten, het gaat om de grote zaken. Het circus moet rijden. Iedereen moet gelukkig zijn. Iedereen moet vrolijk hebben. En dat resulteert dus in gisteravond... dat we met z'n allen hier een aantal flessen wijn hebben gedronken. En ik zal echt ordinair een hele goede wijn. Ja, met dat, Welke? Een prachtige Aloxe Corton en Nuise Georges. Dat heeft allemaal Hendrina geregeld. Die weet ook dat we komen. Die heeft ook al uit de kelder een aantal hele mooie flessen gepakt. En dan, dat is dan één, doen we altijd hier in Veren. Altijd. Altijd in dit hotel. Altijd met de eigenaressen. En ja, het is op de een of andere manier heel erg leuk om dan zo'n avond met elkaar... Mijn neef is daar ook bij. Mijn neef die is al vanaf zijn derde... die heeft nu gewoon een keurige advocatenpraktijk in Amsterdam. Maar voor dit soort avondjes komt hij even mee naar Middelburg. En die heeft gisteravond nog even een heel verhaal over de Beatles gehouden. Die alles van de Beatles weet. Precies de basgitaar van Paul McCartney. En echt alles. En wij een wonderlijk leuke avond die niemand ons meer afpakt. Ja. Wat wil je nog gedaan hebben? Of wat wil je nog doen? Algemeen? Wat wil ik nog doen? Ik wil... ontzettend graag doen wat ik nu doe. En ik heb... dit bedoel ik ook niet... maar ik heb bereikt wat ik bereiken wil. Ik speel 4, 5, 6 weken... in een uitverkocht carré. Groter kan niet. Voor mijn werk kan niet. Ik heb nu een aantal jonge jongens... die zijn in de Ziggo Dome gestaan. En ik heb ook van alle kanten gehoord... dat dat niet leuk was. Dat dat geen succes was. Dat moet je ook niet doen. Als ze eerder naar deze oude lul hadden geluisterd... had ik dat ook wel kunnen zeggen. Je moet, carré is echt het allergrootste... wat je kan bereiken als cabaretier. Groter moet je niet gaan. Ik ben gelukkig. Ik heb nu weer een programma... waar ik keihard om gelachen word. Dat heb ik. Ik heb mijn column. En... dus ik heb niet meer van, ik moet nog doorbreken in Duitsland. Dat heb ik trouwens nooit gehad. Ik ben heel gelukkig met mijn succes in België ook. Dat is hartstikke leuk. Maar ik weet nu wat ik kan, maar ik weet ook wat ik niet kan. En ik denk dat dat de wijsheid van de jaren is. Dat je heel goed weet wat je niet kan. Dus ik ga niet meer mijn neus stoten, denk ik. Ik ga gewoon heel gelukkig... nou, dit programma afspelen, dan nog een oude jaar maken. En dan, ja, dan denk ik dat ik toch wel weer een programma ga maken. Ja, vrees ik. Ja. Ik denk dat voor alle partijen beter is. Ook voor thuis. En ook voor het kantoor. En ook voor mezelf. En in dit programma zit het liedje... Ik wil sterven in het harnas. Gewoon als de komiek. In een zaaltje hier in Zeeland. Gewoon voor een publiek. Ik vertel een heel klein grapje over een non die met de paus. En ik val neer voordat de kloek komt. En u geeft mij een applaus. Mooie dood, mooie dood, mooie dood. Neem mij ooit mee in een uitverkocht theater. In een zinderend carré. In een schuddebuikend Luxor. Of een zaaltje minder groot. Maar op een dag dan zal ik sterven. Als de gek, als de maloot. Op een dag... zal ik vertrekken, dan pak ik
voorgoed de boot. Ik wil sterven in het harnas. Op een dag lach ik mij dood. Dankjewel, Joep. De Mens Achter de Lach is een initiatief van livecomedy.be met Peter de Kroebelen.